Voilà, beste mensen, welkom op mijn nieuwe film hier te Zeeuws-Vlaanderen. Ja, het is namelijk zo, tussen mijn werk door is mijn hobby filmen, reportages maken of doodgewoon dingen in beeld leggen waar ik langskom. Ik heb nu reeds meer dan 10.000 abonnees op YouTube en ik vind het toch wel leuk om mensen het reële nieuws, de reële beelden, feiten te laten tonen zoals die zijn. En dat maakt natuurlijk het leuke eraan. Men hoeft geen toelating te vragen aan een krant of wie dan ook. Men legt het in beeld vast, men heeft commentaar erop en men kan het delen met de mensen dus die er interesse voor hebben. Voilà, hier hebben we de bus 10. Die passeert hier in Zeeland. Voilà, dat is een bus die 1 maal per uur is. Maar zoals je ziet hier is het toch wel een voorbeeld van mobiliteit voor de fiets. Dus nogmaals, de hoofdbaan, het fietspad ernaast, die er gewoon naast loopt. Je bent snel tot je bestemming. Dat is toch wel een voorbeeld dat ze in Nederland zou moeten nemen van hier. Iedere keer het mooie fietspad die naast die hoofdbaan ligt en die dus de mogelijkheid biedt om je te verplaatsen van punt A tot punt B zonder in feite gestoord te worden van de wagens, dus er is voldoende ruimte. Voilà, ik kom hier aan in Kloosterzande, even kijken hier in Google. Ja, dat is dus ook ongeveer iets meer dan 3000 bewoners. Hier geteld, ja, de laatste cijfers 2010. Dus we zijn hier toch wel in een dorp met redelijk veel bewoners. Dus we gaan even verder gaan in dat dorp. De ook af van de gemeente Hulst. Ja, wat heb je hier commercieel? Zie ik hier momenteel niet veel. Veel woningen die te koop staan. Hier zie ik een volledige verlaten kinderopvang. Een mooi gebouw hier. Het is toch wel raar als je hier dus binnenkomt. Een kinderopvang die verlaten is, leeg. Een openbare bibliotheek, dat is wel een positief punt. Ook hier de traditionele huisjes hier van Zeeuws-Vlaanderen. We zien ook dat de mensen altijd veel aandacht hechten aan hun tuin, hun voortuin. Iedereen heeft zijn eigen stijl. Op het plein van Kloosterzande hebben we één voedingwinkel hier voor de regio hier van 3000 bewoners toch. Een MT, zo'n mini supermarkt. Er zien er ook wat leuke cafés te zien. Ja, verder is er niets speciaals. Hier zijn er nog wat horecazaken. En daar op de hoek een pannenkoekenhuis.
En hier zie ik het oud gemeentehuis van Kloosterzande. Ik vermoed dat dat natuurlijk niet meer in gebruik is, want al die deelgemeentes en dorpen hangen nu af van de gemeente Hulst. Het ziet er dus wel een pracht van een gebouw uit. Dus Terneuzen vanaf hier 22 kilometer, Hulst 10 en Walsoorden, dus richting Westerschelde 3 kilometer. En hier ook een fietswinkel. Elektrozaak, fietswinkel. Dat komt natuurlijk altijd goed te pas. Zoals je ziet hier overal. Het is te koop, te koop, te koop. In iedere straat heb ik toch wel verschillende woningen te koop gezien. Het is hier ook nieuw in Zeeuws-Vlaanderen. Sinds kort is er nu ophaling van het plastic. Dus vroeger was het allemaal in één vuilnisbak. En sinds enkele maanden is er eindelijk ophaling van het plastic afzonderlijk. Hier is er een kinderkribbe. Hier op de laan ga ik dus richting Westerschelde. Dus hier rechtdoor, Walsoorden, rechts richting Terneuzen en Hulst. We gaan toch nog even hier kijken hoe het zit met de mobiliteit. Ja, wat ik zeg, dat is allemaal goed, de fiets. Maar het zijn toch wel bepaalde dagen of bepaalde keren dus dat je toch wel het openbaar vervoer nodig hebt. Hier hebben we ook de bus 10. Zoals je ziet hier, hij rijdt niet op zaterdag en zondag. Zelfs het probleem zoals in Hulst. Dat is echt een schande, want als je naar je werk moet of iets moet professioneel doen en zelf met één wagen, als iemand de wagen neemt, kan je niet meer weg. En de fiets, ja, als je professionele activiteiten hebt, kun je niet altijd rekenen op je fiets. Dus het is ook onvoorstelbaar als men de taxi moet nemen, een privétaxi. Dat kost toch gemakkelijk 40, 50 euro heen en terug naar Hulst. Als men de haltetaxi moet nemen, moet je ze 2 uur op voorhand bestellen. En heb je niet op tijd gebeld, ja, dan moet je 2 uur blijven wachten. Dus het is iedere keer hetzelfde. Ja, die taxibedrijven, die maken houden zaken. Men moet er toch niet ontkennen dat die taxibedrijven toch wel serieuze winsten maken met al dat gedoe hier. Zie je, en hier in de week, 5:15 een bus. Dat is normaal, hier is het een goed uur, maar de laatste bus hier 5:15. Dus opnieuw, je bent toch gemiddeld op een werk tot 5, 6 uur 's avonds. Dus je kan je werk niet doen tot 5, 6 uur, je hebt geen bus nadien. Dus waarom die een bus niet zetten tot 19 uur of 20 uur? Dat iedereen naar zijn werk kan gaan en terug kan keren. Dat is overal hetzelfde probleem. Als je dus klaagt bij die maatschappij en zeggen ze het is provincie Zeeland die verantwoordelijk is, maar er gebeurt niets. Dat kan toch absoluut niet. Vroeger waren de bussen tot 22 uur. Ze hebben dat veranderd en voilà, dat is het resultaat. Thuis blijven of halftime gaan werken, dat is de oplossing. Zo erg is het geworden. Voilà, ik ga hier nu rechtsaf richting Walsoorden. Hier is een groot megabedrijf, Pabo. Dat is gekend toch wel hier in Europa, maar ik heb gelezen, dus jammer genoeg, enkele maanden geleden dat dat bedrijf failliet gegaan is. Zoals overal. De financiële crisis, moet je toch niet ontkennen. Dus ik ga even langs de Pabo passeren. Dat is op de weg van Walsoorden. Voilà, hier achter de struik ligt het dus het megagebouw.
bedrijf. Ja, het is overal zo in Zeeuws-Vlaanderen en bedrijven gaan failliet. Niet voldoende omzet, het is iedere keer hetzelfde. Vanaf hier kom ik aan in Walswoorden, dus dat is net na Kloosterzande, dus tussen de Westerschelde en Kloosterzande. Het is hier ook de supermarkt van woningen die te koop staan. Nee, dat is ongelooflijk. Het is overal te koop, te koop, te koop. Daar te koop, daar te koop. Ik heb een straten gepasseerd, het is onvoorstelbaar. Maar nogmaals, je bent volledig geïsoleerd. Ik zeg, de bussen die er waren tot 22 uur, ze hebben die afgeschaft. Die rijden nu hier tot 5:15. Dus als je naar je werk wil gaan, kun je niet meer terug naar huis. En de mensen weten het allemaal. Die taxi nemen, dat je moet op 2 uur op voorhand moet bestellen. Om zeker te zijn dat hij er dan is. Dat is een werkwijze die onmogelijk is. Omdat je nooit weet om welk uur dat je precies aankomt. Dus met die andere bus, met een andere connectie. S'avonds kan dat toch een keer uitlopen, 10 minuten, 15 minuten. We ben hier aan de zeedijk van Walswoorden. Even langs hier. Hier is de Westerschelde. Ja, het is momenteel wel tegen de zon dat ik hier film. Nogmaals, de boten die komen van de Noordzee. Zoals in mijn vorige film langs Terneuzen. Hier dan langs Kloosterzande en zo verder. Tot de bekende havens. Je hebt hier een heel klein mini-strand. Het is allemaal mooi en wel. Maar de provincie Zeeland vergeet één zaak. Vrije tijd is één zaak, vakantie is een zaak. Maar mensen moeten ook kunnen gaan naar hun werk, naar hun studies. En door het transport te annuleren, breng je de mensen in de problemen. En door een taxi als optie te geven, is echt geen oplossing. Nee, als die taxi daar zou staan, ter plaatse. Of een privétaxi als je moet nemen na de uren of 's morgens vroeg. De mensen kan dat niet betalen. Je weet dat toch heel goed. Dat is direct 50 euro heen en terug. Van huis tot een bepaald punt. Dat is niet te doen. Vroeger, ik heb het zelf niet meegemaakt, was er dus een boot. Die van Kloosterzande dus naar de andere kant ging van Nederland hier. Ik vermoed een 20-tal minuten. En toen kon je dus naar het treinstation gaan van Goes en zo verder. En dan had je direct een connectie tot Roosendaal en alle richtingen naar Nederland met de trein. Dus die boot is er niet meer. Je bent nu verplicht van die Westerschelde-tunnel te nemen die in Terneuzen is. Natuurlijk hier de prachtige beelden. Hè. De wind, de zon. Het is absoluut prachtig om hier te wandelen, te fietsen. Het is mooi om hier langs te komen, maar we zeggen het al zoveel keer. Zorg dat er nog een bus is tot 22 uur. Dat men niet moet sukkelen met haltetaxis of privétaxis. Dat iedereen kan gaan waar hij moet zijn. Zijn werk kan doen correct. Niet in stresstoestanden moet komen om 6 uur, dat hij daar 5:50 is, dat de bus juist 10 minuten weg is en dat hij 2 uur moet wachten op een haltetaxi. Of noodgedwongen een privétaxi moet nemen aan 50 euro. Waardoor dus dat je loon van de dag ben je gewoon kwijt aan de taxi. Allee. Wanneer zal dat doordringen? Als je schrijft naar die regionale kranten hier. Dat is allemaal in de doofpot. Het is niet zoals in België hier horen, zien en zwijgen bij die kranten. Dat is het grote probleem. Eventjes een prachtig beeld. De boten die hier passeren. Hier nog een keer het beeld van de fietsroute. Dus je kunt gewoon naast de Westerschelde, hier heb je de prachtige fietsroute. Je kunt gewoon doorfietsen tot in Terneuzen. Dat is ook wel prachtig voor de training.
de vrije tijd. Dat is gewoon geweldig. Ja, de Westerschelde op zichzelf, dat water hier, dat is gewoon een modderbol. Hè. Dus het is dus wel zo, met al die schepen die hier passeren, is het wel een heel slijkerig gedoe. Hier rijd ik momenteel terug en hier dus op dat stuk ga je rustig zitten op een bank, tafeltje, genieten van het zicht hier van de Westerschelde. Het is een feit, in 2014 was er mobiliteit voor iedereen. Dus ja, je kan eigenlijk zeggen, mits dat er geen treinstation is hier in Zeeuws-Vlaanderen, je kan overal naartoe met de bus. Ze hebben plotseling die buslijnen geannuleerd. Zomaar, de bevolking kreeg niets voor te zeggen, want ja, wat dat hier schrijft naar de krant of waar dan ook, het wordt in de doofpot gestoken. En voilà, dus iedereen moet zijn plank trekken. Mensen hebben een mooie woning, moeten gedwongen verhuizen naar een andere kant van Nederland, omdat er geen transport meer is. Ja, mits dat je 3 auto's hebt. Mensen overdrijven niet, maar ik zeg als man, vrouw werken op 2 verschillende locaties en dan nog de kinderen weg moeten, ja, moet je bewijzen 2 of 3 auto's hebben. Dus dat is ook weer al niet eenvoudig. Zie hier de prachtige streek, ook de prachtige woningen die hier zijn, rustig om te wandelen. Natuurlijk is er wel geen, zijn er ook geen vakantieactiviteiten of zo, maar bon, het gaat hem erom om de sfeer, iemand die daarvan houdt hier, het is wel niet mis. Nu ga ik hier terug uit Walsenpoort richting de Kloosterzande. Voilà, hier terug Kloosterzande, dus ja, Walsen, om daar te gaan wonen is absoluut niet aangeraden. Hier is geen bus, niets. Tenminste, als je in pensioen bent met een autootje daar aan de dijk, als je daarvan houdt, maar het gebied van activiteiten een beetje te kunnen verplaatsen en te kunnen doen is toch wel, iets. Hier dus terug de Kloosterzande. Enorm veel woningen te koop overal. Zoals ik reeds zei, en ook het is toch wel belangrijk als je niet woont aan een treinstation of een goede busverbinding, ja, wat is je woning dan waard? Er zijn toch veel mensen die nu zo nadenken van de woning is niets waard, want die is slecht gelegen. Het jammer van alles, als je een goede verbinding hebt, dan is het natuurlijk, dan heb je alles. Hier hebben we nogmaals de bus 10 die langskomt. Dus dat is de bus 10, 1 per uur. Maar helaas, om 5:15 stopt hij met rijden. Allee, is de laatste. Dus ja, als je moet zeggen tegen je werkgever van ik stop om 5 uur, want ik heb erachter mijn bus niet meer, ja, dan tot ziens, ze pakken iemand anders. En nu ga ik nog even hier naar de lokale MT-supermarkt hier, die er is. Dus dat is de enige die hier beschikbaar is. Eventjes kleine aankopen doen.
Dat is hier wel een redelijke ruime winkel. Hier kaasproducten, alle hangen. Hier is redelijk veel aanbod. Er is hier ook Frans brood aanwezig, dus ik hou van Frans brood. Dat is €1. Dat valt wel nog mee. Lekker Frans brood. Voilà, maar dan komen de kassa's eraan, dat is een andere zaak. Zoals overal, wachten en geduld hebben. Voilà, dat valt goed mee. Vlug naar buiten, juist de kassa open gegaan met het Frans brood. Voilà, de MT is ook best een leuke winkel. Mijn favoriete winkel is wel de Albert Heijn, maar ik hou ook wel andere winkels in de MT. Hier leuk, Frans brood, 69 cent per brood, dus dat is helemaal niet duur en daar hou ik wel van. Voilà, dat was mijn bezoek aan Walshoorn en Kloosterzande. Ja, wat vind ik er persoonlijk van? Om daar te wonen, ik vind het wel goed voor mensen die in pensioen zijn of gaan. Die geen verplaatsing meer moeten hebben, maar toch, mensen moeten een beetje logisch zijn. Als je naar je werk moet gaan, of stel dat je ziek bent, hoe wil je in godsnaam uit Walshoorn of uit Kloosterzande naar Terneuzen gaan? Er is dan geen bus, de taxi, dat is ook een hele bazaar. Het wordt toch echt de tijd dat er iemand van de politiek die groen denkt, dat is belangrijk, een plan uitwerkt om vlot met gebruik van je fiets ook een toegang te hebben tot de bus 7/7 van 6 uur 's morgens tot 22 uur 's avonds. En als je dan eventueel de taxi moet nemen, doe het dan ook dat men niet 2 uur moet wachten op een taxi. Dat er een systeem bestaat dat men een taxi in het half uur heeft en dat men toch vlot zich kan verplaatsen. Dat is toch absoluut geen oplossing. Ik heb nog gehoord van mensen die niet wel in beeld komen. Ze doen 2 uur voor 10 kilometer, want er is geen bus niet meer. Ze moeten eerst te voet gaan, 2 kilometer. En dan moeten ze nog wachten op een haltetaxi, 1 uur en een half op voorhand. Want ze wisten niet hoe laat ze daar gingen komen. Dus dat is toch niet meer normaal. Iedereen wenst openbaar vervoer, wenst transport. Dus alstublieft, zijn er hier mensen die groen denken, die denken dat openbaar vervoer, de studies, het werk, dat er nog van belang is. We hopen dat er verandering in komt, want dat is toch wel geen werkwijze. Jaren terug waren die problemen er niet. Nu, het is alleen maar dat je hoort. We kunnen nergens meer naartoe, dus doe er iets aan.